Serieus, is maar één straatje? Meen je deze? Yo kijkers van Marcel's Eye, welkom terug bij Minecraft Survival. Vorige aflevering hebben wij een village gevonden en die hebben wij al geplunderd, zoals je ziet. Alleen, er is geen blacksmith en daar ben ik zo ontzettend boos over. Hey Spinny, ben jij er ook boos over? Ja hè? Hey, ga dood, dankjewel. Waarom ging dat zo moeilijk? Ik weet het niet. Oké, dat ging best wel moeilijk. En ik zet mijn Minecraft geluid iets zachter. Zo. Maar vorige aflevering hebben wij dus een village gevonden. Alleen, dit huis zit helemaal onder de grond. Vraag me niet waarom. En dit huis zou boekenkasten moeten hebben, volgens mij. Maar ja, probeer die maar eens te vinden. Hier is het andere deel van het huis. Oké. Juist. Ja, jij komt er wel moeilijk uit. En dat weet ik al. Sterker nog, iedereen die hierin zit komt er wat moeilijk uit. En zo zie je maar weer. Deze dingen zijn altijd random gegenereerd. Hey, mag ik er even uit, jongens? Ik wil er even uit. Dankjewel. Zo. Zo. Alles is random gegenereerd in deze wereld. En zo zie je dat maar weer. Dus. Even kijken. Hallo. Jij bent volgens mij een butcher. En jij wil 17 rauw vlees voor 1 emerald. Ja, dacht er even niet. Jij wil 18 wheat voor 1 emerald. Ik heb nog niet eens 18 wheat. Moet je nagaan. Jij wil 3 emeralds voor een bookcase. Mwah. Ik zou het zelf niet doen. Waar zijn al die boekenkasten gebleven? Serieus? Ah, daar. Ja. Hier zijn alle boekenkasten gebleven. Dankjewel. We gaan gewoon die boekenkasten meenemen. Want daar kunnen we dan weer enchanted books van maken. En dat vind ik op zich handig. Kijk, 21 boekenkasten. Of boeken. Ah, dat is mooi toch? Mooie vangst. Is hier nog wat? Nee, verder is er nergens iets, hè? Nee. Het enige wat je eigenlijk aan een village hebt is een blacksmith. Waar je stuff kan looten. De farms. Waar je ook stuff kan looten. En je hebt iets aan de boeken. Ja, meer eigenlijk niet. Want meer is er niet te vinden in zo'n village. Ja, je hebt ook nog wat aan die villagers. Hallo. Ja, dat is ook een beetje slecht nieuw. Oké. Ja. Ja. En nu? Ja, we gaan gewoon verder, denk ik. Gewoon verder op avontuur. Wie weet is nog wat te vinden. Oh, hey koe. Hi. We gaan gewoon verder. Meer deze kant op. Ja. Ah, wie weet. Misschien is er nog wel wat. Ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Misschien komen we nog wel een village tegen. Hoe tof zou dat zijn? Ik weet trouwens mijn coördinaten van mijn huis. Dus dat is op zich wel handig. Als je die weet, vind ik. Ik vind het best handig in ieder geval om die te weten. Het kan zijn dat jij dat niet vindt. Nou ja, oké. Ja, het kan. Maar ja. Probeer dan maar weer eens je huis terug te vinden. Ja, misschien kan het op goed geluk of zo. Oh wacht, daar is die swamp weer. Of daar is in ieder geval een swamp. Of is het de swamp? Dat kan ook. Dat kan ik heel makkelijk checken. Want ik had ergens dan zo'n toren gebouwd. Volgens mij is dit niet de swamp waar wij eerder ook al waren. Volgens mij is dit gewoon een swamp. Wat op zich ook goed is hoor. Dan weet ik dat er weer een swamp in de buurt is, ook niet zo ver. Ja. Dat is op zich wel handig om te weten. Oeh, kuil. Zijn de Duitsers hier geweest? Het schijnt dat Duitsers altijd kuilen maken. Om onze stranden. Nou ja. Het kan. Ik weet niet. Oké. Wat valt hier nog verder te blijven? Ja, vrij weinig hè. Dat krijg je als je in een swamp zit. Waarom gaat mijn eten zo snel op? Dat vind ik niet cool. Hi kippies. Hebben jullie nog eieren gelegd? Nee? Nou, stoute kippen. Die kippen moeten eens een keer eieren leggen. Ook bij mij. Nou, dat doen ze wel regelmatig, maar... komt er niks uit. Dat vind ik een beetje vervelend. Jemig, wat een grote swamp is dit, zeg. Wat een groot moeras. Hier zou ik niet graag willen wonen. Ach. Meestal de swamps waar ik in terechtkom... die zijn zo weer afgelopen, hoor.
Ja. Net als tv. Het is zo afgelopen. Of het is ontzettend saai. Dat kan ook. Want, een swamp is eigenlijk gewoon hetzelfde als een tv-programma. Het is en zo weer afgelopen, of het is ontzettend saai. Ah, dit is zo'n ding wat ontzettend saai is. En dit is niet zo afgelopen. Ja, ik kan nu de rand zien, dat klopt. Maar dit gaat nog best wel lang door, heb ik het idee. Dit is een bitter grote swamp. Maar ja, life goes ook om. Tuurlijk, goed Engels, Marcel. Life goes... Ah, bosbrand! Wat? Dikke bosbrand hier ook. Oh. Ja, tuurlijk, joh. Oké. Ik ga maar weg, want anders ga ik ook in de fik. Ik ken dit spel een beetje. En het spel kent mij ook een beetje. Jammer genoeg. Het spel wil niet dat ik er ben. Want ik haal ook alle bossen weg en zo. Ja, dus, wat doet hij dan voor mij? Dan gaat hij zelf alle bossen weghalen. Yeah, right, bro. Helemaal gelijk heeft dat spel. Mag ik er langs, dankjewel. Hoi, schaap. Ik ga jou even killen. Zo. Waarom ging ik naar mijn pickaxe? Dat was niet de bedoeling. Jij ook? Mag ik jouw wol? Nee, oké. Jij stupid bastard. Dankjewel, alsnog. En jij ook. Zo. Ik wil nog steeds een looting zwaard. Ik heb ook meer hout nodig. Zo. En dan kan ik een crafting table maken. En een bedje. Ah, dat is handig. Als het weer eens een keer nacht is. Even kijken, is hier in de buurt nog wat te zien? Nee, want het is ontzettend mistig. Omdat ik mijn render distance niet zo ontzettend hoog kan zetten. Ja. Ah, dat is vervelend, Marcel. Ja. Fijn dat je meeleeft met mij, kijker. Ja. Even kijken. Ah, we gaan gewoon lekker op avontuur, joh. Misschien vind je nog wat. Je weet het niet. Eigenlijk wel. Ik weet toch wel dat ik niks meer ga vinden. Want ik ben al zo vaak op avontuur geweest. En dat liep niet goed af. Ik weet niet eens hoe lang ik nu alweer bezig ben, joh. Ik ben zo slecht voorbereid. Ik had mezelf voorgenomen om geen video's meer van 50 minuten te maken. Zoals Minecraft Survival 55 was dat volgens mij. Hé, hey, ik ben weer in een Rue Forest. Dat heb ik al lang niet meer gezien. Maar, sorry, moest hebben. Kijk, hier zijn die bomen ook al zo raar. Hup, in één keer, hup, weg. Ja. Ik weet alleen niet meer waardoor het kwam. Ik heb zo'n idee dat ik hier al geweest ben trouwens. Maar goed. Dat heb ik met elk Rue Forest wat ik tegenkom. Maar... Ik had laatst een Minecraft Survival video van 50 minuten. Dat was deel 55. En die had ik al eens een keer gerenderd. Dat was nog wat erger ook trouwens. Ik had hem al eens een keer gerenderd. En toen kwam ik erachter... Wacht, hij is niet eens geüpload. Nou, dat vond ik natuurlijk niet kunnen. Ik vind dat ik al mijn series gewoon volledig moet hebben. Dus als er één aflevering mist... Ja, daar kan ik niet tegen. Dus die aflevering moet dan ook nog online komen. Maar ja... Ik was vergeten dat het een aflevering van 50 minuten was. En dat precies die aflevering... Wat is daar? Ik loop weer terug. Meen je deze? Vind je het gek dat ik het herken? Ben ik serieus weer teruggelopen? Wauw! Marcel, je faalt. Hi! Ja, er is niks gebeurd ook. Ah, geweldig. Nou ja, zeg. Maar ben ik serieus gewoon teruggelopen? Ga je menen? Nee, dat kan niet. Nou ja, dat kan wel, want ik ben weer thuis. Nou. Ik ben gewoon weer teruggelopen. Wat een stom persoon ben ik toch ook af en toe. Serieus? Loop ik gewoon weer terug? Ik dacht, ik ga lekker even op avontuur, nee? Nee, die loopt gewoon weer terug, Marcel. Ja. Ah, ik ga helemaal niet door. Even kijken, welke kant gaan we nu op? Dan moeten we goed onthouden. Oh, dat was een screenshot. Dat was niet de bedoeling. We gaan richting west. Oké, F3. Dus, wanneer we niet meer richting west gaan, moeten we terug naar het oosten. Hey. Ja. Daar komt het zo ongeveer op neer.
Maar ik wil deze kant op. Mag ik deze kant op? Hallo, wereld. Ik wil hier naartoe. Dankjewel. Zo. En dan gaan we lekker zo. Dan kom ik zo meteen weer mijn oude huisje tegen. Denk ik. Zit daar ergens. Ja, dat is nogal mistig, maar goed. Daar ergens zat hij. Dat weet ik nog. En ik hoef hem eigenlijk helemaal niet meer te zien. Dus ik ga gewoon verder. Ik heb schijt aan mijn oude huis. Ik kan de pot op. Of ik kan er blijven staan. Kan ook natuurlijk. Maar goed. Zucht. Duurt lang. Ik wil iets vinden, jongens. Ik wil echt avontuur. En niet zo van... Hey, Marcel. Je gaat weer eens op avontuur en je vindt niks. Dat vind ik zo lullig. Ja. Dat is een beetje vervelend eigenlijk, hè? Ga je op avontuur, maar ja, je vindt niks. Mijn videokaart houdt zich trouwens best rustig. Ik wist wel dat het een CPU-game was. Ja, ik heb Afterburner gedownload en geïnstalleerd. Dat is een MSI. Daarmee kun je kijken wat je videokaart op dit moment aan het doen is. En mijn videokaart, die is op dit moment... gebruikt hij 32%. En toen ik het had aangezet... hoogste was 55. Ja. En dat was op het hoofdscherm volgens mij. Hoofdmenu. En hij is nu 74 graden. En het maximum is volgens mij... ja, 75 graden. En dat vind ik eigenlijk al best wel warm. Want mijn videokaart zit gemiddeld rond de 70 graden. En ik weet niet of dat normaal is. Betekent dit dat er te weinig koeling in zit ofzo? Want er zit zelf totaal geen koeling op de videokaart zelf. Want ja, het is gewoon... mijn videokaart is gewoon een printplaat met aan de achterkant connectoren. That's it. Dat is mijn videokaart. Dus. Er zit totaal geen koeling op mijn videokaart. En ik weet niet eens hoeveel koeling er in mijn computer zit. Volgens mij heb ik een ventilator aan de achterkant van de voeding. En een CPU-cooler. En dat was volgens mij. Ik weet niet eens zeker. Misschien zit er nog ergens een ventilator, maar ik heb hem nog nooit gezien. Ik heb ook nog niet zo heel vaak in mijn computerkast gekeken. Oh, Marcel Noob. Ja, ho. Wacht. Ik hoef er nooit iets mee te doen, want ik ga toch niks vervangen. Want, hey, het is een oud ding. Dus dan kan ik net zo goed direct een nieuwe kopen. Ja, dit ding is al bijna 6 jaar oud. Ja. Had je niet verwacht, hè? Nou, eigenlijk wel. Zo slecht is hij. Oeps. Ik dacht dat hij al klaar was. Door eten, jongen. Moet sneller eten. Nou, up deze kant op. En je valt van de boom af. GGWP, Marcel. Lekker bezig. Ja. Hop, naar beneden. Flikkeren, toe maar weer. Ja hoor. Verpest de boel maar weer. Oeh, wauw, dat ziet er mooi uit. Dat ziet er pittig als hem uit, vind ik. Maar ja, ik zit toch liever in mijn roof forest, hoor. Heb je van dat mooie hout. Ik hoop op een savanne, trouwens. Een savanne zou ik echt cool vinden, want dan heb ik acacia hout. Ook al is het alleen maar daarvoor, ik wil acacia hout. Daarvoor moet ik op een savanne zijn. Tenzij er een villager is die mij acacia hout aanbiedt. Ga ik niet vanuit. Maar het kan wel. Dus. Zucht. Ik moet trouwens ook nog steeds ergens een keertje een paardje fixen. Wil ik ook nog eens een keer. Ik wil nog zoveel dingen hierin, joh. Daar is nog een paard. Er zijn nog meer paarden en ik loop weer vast. En nu zal waarschijnlijk weer mijn videobeeld. Mijn video en audio zullen waarschijnlijk weer out of sync zijn. Had ik laatst ook al een keertje met aflevering 58. Toen raakte mijn audio en video out of sync. Hey, nog een village! Nice! Heeft deze wel een blacksmith? Ik hoop het wel, waarschijnlijk niet. Serieus, is maar één straatje? Meen je deze?
Er zit niet eens een kerk bij. Wauw. Wat een village. Is dat echt serieus alles? Zit er nog wat onder de grond of zo? Wat heb jij allemaal? Nee. Geen goede deal. Ja, dacht dat even niet. Zit hier nog ook een... Ja, hier zit er ook een... Jeetje man, wat afzetters. Gaan ze kip vragen, ja. Ik ben niet gek. Ik ben Marcel. Ja. Ik had echt gehoopt op een goede village, maar nee. Nee, nee. Nog steeds geen blacksmith. Jammer joh. Ja. Maar goed, toen maakte mijn mijn Fresh maakte toen een nieuwe file aan. Een nieuwe video, nieuw videobestand. Waardoor het beeld en geluid niet meer gelijk liepen. Het geluid liep voor op het beeld. En dat merkte ik omdat ik ging laggen toen. Toen was ik aan het laggen. En toen was in één keer tijdens het bewerken kwam ik erachter. Nee, eigenlijk niet. Ik had hem al gerenderd. En toen kwam ik er in één keer achter. Zo van, hé, wacht. Het loopt niet eens gelijk. En dat is echt vervelend hoor, als je erachter komt. Zeker met mijn computer. Dat ding is gewoon 1,5 uur bezig met renderen. Voor een video van een kwartiertje. Wauw. Dat is tof. Maar goed. Is dit spruce wood? Nee. Toch? Volgens mij niet. Is dit spruce wood? Dat kan van wel. Nee, dark oak wood. Oké, jammer dan. Ik dacht dat het van die... nog een village. Ja. Deze is wat beter zo te zien. Oké. Dit wordt... dit kan nog wel eens interessant zijn. Jongens, leuk pad hebben jullie hier aangelegd, zeg. Hebben jullie dan wel een blacksmith? Of ook niet? Nee. Denk ik. Lijkt het er in ieder geval niet op. Nee. Tuurlijk. Waarom zou ik een blacksmith hebben? Serieus, hebben ze de blacksmith eruit gehaald of zo? En waarom zijn al die villetjes zo raar neergezet? Ik kan in ieder geval wel goed looten nu. Met boeken. Geef mij die boeken maar. Daar heeft Marcel nog wel plaats voor in zijn tasje. Zijn Marokkaanse mokro-tas. 42 boeken. En hier was ook nog wat. Zag ik. Ja, hi. Kom even je boeken jatten. Zo. Even kijken. 63. Ah. Ik kon er net niet één boekje meer vanaf. Dat is nou jammer. Zit hier nog wat? Natuurlijk zit hier een... Ik kan wel weer meer fruit meenemen ook. Dat is misschien wel handig om even te doen ook. Zo. En een wheat, dat kan me echt een pot op. Ik wil een blacksmith! Stomme villagers. Waarom hebben jullie geen blacksmith? Dit is echt serieus. Volgens mij is er in mijn hele wereld geen enkele blacksmith te bekennen. Nou, dat vind ik niet echt cool. Want ik vind dat een village heeft een blacksmith nodig. Anders kunnen ze geen eten krijgen. Want er is nergens iemand die zorgt voor de wapens. Toch? Dus, hoe kunnen ze dan aan goed eten komen? Want mijn mama heeft altijd gezegd dat ik genoeg vlees moet eten. Ja, ik ga even in die village zitten. En dan ga ik gewoon mijn basis daar maken. Eventjes. Voor nu. Want, hey, kerkie. Misschien hebben die kerken nu wel iets van loot of zo. Als dat zo is, hè? Zal waarschijnlijk wel weer niet, maar goed. Het kan zijn. Nep! Geen loot. Dat is jammer. Ja. Ik ga hier, zoek ik even een crafting table op. Jij had volgens mij wel een crafting table. Ja. Ik wist het. Even kijken. Zo. En dan bam. En dan bam. Zo. En dan zet ik hier mijn bed neer.
En dan ram ik deze deur eruit. En dan pak ik even hout. En dat zet ik er gewoon voor in de plaats. Zo. Dan zitten wij hier in ieder geval veilig. Want hier kan niemand inkomen. Mwahaha. Dan ga ik slapen. En dan ga ik de aflevering afsluiten. Ja. Dus. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Druk even op dat duimpje omhoog. En ja, dan zie ik jullie de volgende keer weer terug bij een nieuwe aflevering van Minecraft Survival. Tot later!